Wanneer je een Twitter account hebt, dan is het natuurlijk leuk om je tweets te tonen op je website. En een leuke extensie daarvoor is de Twitter Roll Deluxe module. En hier zie je de pagina op de Extensions Directory van Joomla, Twitter Roll Deluxe. Die kun je downloaden en installeren in je Joomla website. En dat heb ik al even gedaan, dus als ik nu naar extensies modulebeheer ga, dan vind ik hier de Twitter Roll Deluxe. Nou, die open ik even. En ik kan hier een aantal zaken instellen. Nou, bijvoorbeeld de positie. Nou, laat ik hem eens aan de rechterkant van mijn site zetten. En de modulepositie die ik daar heb is Right. Um, nou, ik kan een titel aangeven. Dus bijvoorbeeld mijn tweets. Ik uh, moet bij status opgeven dat die gepubliceerd moet zijn. En ik kan bij de menu toewijzen nog aangeven op welke pagina's ik de. Twitter-module wil tonen. Nou, ik zeg hier op alle pagina's. Aan de rechterkant kan ik een aantal settings instellen specifiek voor deze module. Nou, je kunt het type, uh, type Twitter-feed kiezen. Nou, wil je een zoekresultaat, of een lijst zoekresultaat, of een, van een individueel profiel. Nou, ik wil mijn individuele Twitter-account hier tonen. Dus ik kies hier individual profile. En bij Twitter search query typ ik mijn Twitter-naam in. En dat is mindert aardema. Dus ik typ Minder het aardema. Nou, ik kan nu nog een aantal zaken uh, doen. De kleurstelling van, uh, van de module kan ik hier aanpassen. Ik kan de breedte en de hoogte van de module nog aanpassen. Ik kan de tijdsinterval uh, tussen de tweets. Want mijn meerdere tweets worden om en om getoond. Dus ik kan de tijdsinterval ertussen uh, kan ik kiezen. Maar laat ik allemaal even uh, standaard uh, ingesteld staan. Dus ik wijs, wijs er niks aan. Het enige wat ik wijzig is hier de voetertekst. Daar staat nu Follow me. En ik maak daarvan. Volg mij. Een uitroepteken erachter. Prachtig. En nu klik ik op opslaan en sluiten. En als ik nu mijn website open, dan zul je aan de rechterkant mijn tweets voorbij zien komen. En daar zie je mijn tweets. En als je even wacht, dan zul je dadelijk de volgende tweets zien verschijnen. Ja, zie je. Die was van vorige week, toen ik even de TT-nacht in Assen ging bezoeken. Nou, de volgende tweet weer. En mensen kunnen meteen hier op volg mij klikken. Daarna wordt mijn, uh, mijn Twitter profiel geopend en dan kunnen mensen mij volgen. Dus zo kun je heel snel en heel leuk je eigen Twitter-account integreren in je Joomla site.